als je zo lang wachten moest, moet dat ik wel in. Hey, ik ben aan de beurt, ik hoop dat er niet geurt. Wil ieder met friet verstaan niet al een beetje terug. Ik wil bestellen, bestellen, ik wil bestellen, bestellen. Waarom zit ik niet nog niet staan? Is er ene spier die mij dan kan vertellen? Vertel me eens, wat heb ik gedaan? Ik wil bestellen, bestellen, ik wil bestellen, bestellen. Waarom willen die niet nog niet zien? Ik ben zo bang dat ik dat waar niet gebeuren moet, dat ik het vergeten ben. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ik weet het dan weer. Cartouche, cartouche, cartouche! Maar, en dan hebben we ook nog Bjorn en Mieke, we hebben Hart Daniels, we hebben Prinsen de Jurk zien, we hebben Prinsen zonder scepter, we hebben van alles hier. Allemaal vastelovend toppers. En ene vastelovend tapper, maar dan moet je het hardste verklappen, want anders krijg je niks te buizen. Tuur van de Tapijn! Tuur, zeg eens goeiedag tegen de mensen. Goeiedag samen allemaal. Dat klinkt als een vent wanneer de Maastricht Noord uit. Zou ze zo maar zeggen toch? Ja, dat is u hè? Dat is zo. Ja, ik voel het. Ja, ik voel het ook. Ja. Tuur, ik ben van de Tapijn en dat is een van de weinige horecagelegenheden in Maastricht die met de vastelovend toe is. Ja, dan kennen we vanzelf de stad in. En wie kent dat? Ja, we zien sowieso nog toe. Want we zien bestond nog gar niet, hè? Ja, we moeten nog open gaan, na de vastelovend. En dan wordt dat door een verzameling van gezelligheid? Gezelligheid en bonte lui. En lui die van drinken houden, lui die van eten houden. Op een unieke plaats. Wat nog nooit eerder gebeurt. Dus vooral niet in de stad wie in Maastricht. Okay, ik heb begrepen, we zien via de satelliet contact met Venlo en het regelen. Speciaal voor dit. Zoals ik nog één Venlo's liedje kunnen zingen? Venlo, stadje van Doe Lon en eens, plezier. Nee. Dan maar een... Oh, dat gaat het, ja? Is er maar in. Met zijn schoen staat hoe. Tuur van de Tapijn en de geit voor tappen. Begin maar, want Jolien staat op in je paar prinsen die doors hebben. Toch, Jolien? Ja, prinsen, prinsessen en vandaag in de heuse Markies. Ik hou er zelf nog nooit van gehuurd. Van de dromedaris uit Maastricht. Markies Herman. Ja, wat is nu het verschil met een prins? Wat is het verschil met een prins? Eigenlijk niet heel veel, maar een opzet wel. We zijn in 1969 weer opgericht. En we vonden dat er maar één stadsprins was, of één prins, maar dat was de stadsprins. En daar maakt ze niet met concurreren? En dan maakt ze niet meer concurreren, daar wilden we ook niet meer concurreren. Toen hebben we gezegd, we hadden ook sowieso op Markiesstraten bij ons in de week. En toen hebben we gezegd van, nou, dan maken we een Markies ervan. En wie beveelt dat Markies hier? Geweldig. Geweldig. Nou zitten nog heel veel meer prinsen en prinsessen. Bijvoorbeeld van de Rieste. Ze hebben ook een enorme Rieste-fly met die gewoon van straks hier. Want prins Serge, je bent vandaag jarig en 4 keer 11 geworden. Proficiat. Ja? Hey! De prinses, hier ook gefeliciteerd. Nu zit je al jarenlang gevraagd, immer de boot afgehouden. Waarom heb je dit jaar gezegd? Nou, dit vonden we wel leuk, ja. De kinderen hebben de leeftijd dat ze met kennen, dus we vonden het wel leuk. Ja, er zijn er ook nog een jeugdprins en jeugdprinses. Op de website heb je een weblog, dat doet ze tegenwoordig, prins en prinsessen, daar wordt het allemaal bij online. Er zit een foto op, liggen die twee in de box. En toen al hebben uw ouders ingeschreven of opgegeven om prins en prinses te worden. Wie zit dat? Ja, dat hebben ze gedaan, joh. Dus je zit eigenlijk gedwongen. Nee, dat niet, maar we mogen ze zelf uitgevraagd worden. En het antwoord wordt natuurlijk een volmondig ja. We hebben ook nog een aantal voetballende prinsen. Hier, laat ik even huren, waar zit je? Hey. En ik weet niet of de prins aanwezig is, maar er is een prins in Limburg. Die woont in het allerschoonste versierde prinsenhuis. En wie dat is, dat weet Cartouche. Applaus dan, als de Cartouche genoemd wordt. Toch? Ja, zonder instituut. Ja, we zijn ook een beetje ongewerkelijk benen. Dan kunnen we met de neutjes hier staan. Die zien dat ieder jaar weer een fantastische, eigenlijk overal gewoon een prins wordt uitgeroepen. Probeert die stroot... De neutjes. De neutjes, ook altijd fantastisch. Ook goed, ja. Maar de stroot probeert er wat van te maken. En dat heb je natuurlijk over gezongen. Dat is dat liedje wat ooit misschien wel het LVK had moeten winnen, wat we nu nog allemaal zingen. Wie voor prinsen hebben zich dit jaar aangemeld, of eigenlijk wie voor stroten, om mee te doen aan de fameuze wedstrijd Schoens verklede stroot van de beste prins? Vandaag hebben we de 43e binnengekregen.
En de 43e, dat waren de gemeene, want dat was Spam de eerste. Dat kreeg van ik geopend. Dus 42. Dus er is boetemededinging helaas boete de boot gevallen. Nee, maar serieus, ik kreeg van ik geopend. Dat was echt een En zie je gemeene. een stijgende lijn in wat mensen allemaal in de kop holen om die stroot dan te versieren? Nou, dat wisselt nog wel een beetje. De ene keer jaar met meer, de andere jaar het minder. Maar mij verbaasde het me wel dat de allermooiste, die geven zich nooit op. Want als we links en rechts door Limburg gaan koetsen, dan komen ze langs de mooiste straten, langs de mooiste hoezen. Dan denken ze, ja, chic in dat tank. En dat is En niks. dat doen ze niet. Nee, misschien wel vanzelf eens een toertje maken zo met de bus en dan gaan we vanzelf foto's maken. En dan gaan we die nu verrassen. Die zien dus of te bescheiden, of we bereiken die mensen niet. Of die zijn bang voor cartouche. De bank voor cartouche, dat Ja, kan denk ik ook. ook, ja. Nou heb je natuurlijk inmiddels met de jury, die bestaat uit een hele hoop deskundigen. Altijd versierdeskundigen, prinsdeskundigen, dialectdeskundigen, antropologen, filosofen, archeologen. Precies, ja. Heb je het mooist versierde mooist versierde strot heb je uitgezocht? Ja. Kunnen we al een tipje van de sluier oplichten vlak voordat we de winnaar bekend maken? Ja. Het zit een beetje in het midden van Limburg. Hè? Midden van Limburg? Midden van Midden van Limburg. Midden Zie je van Brent, de midden van Limburg? Spanning, spanning. En verder? Ja. Het is een club, die hebben als initialen CV staan. CV? CV, dat zal wel carnavalsvereniging zijn. Carnavalsvereniging. En het is een prins met de eerste achter de naam hoor nog. Met Ja. de Dit is eerste, een naam dus. en de De naam, de eerste. Dit is de eerste, ja. Eén. Geen vuilvulken met de naam. En wat winnen die mensen? Wat wint de prins? Wat wint die strot? Ja, maar dat geloven ze nooit. Wat die Ja, kunnen wat krijgen die? Wat krijgen die? Nee, Ongelooflijk. dat is Wat echt krijgen die? onbetaalbaar. Een optreden van Bjorn en Mieke? Nee. Oh, Nee. Wat dan? Ja, misschien wil het meedoen, dat weet ik niet. Ja, maar wat dan? Wat dan? Een gratis optreden van Cartouche. Alsjeblieft. De spanning is nu in Kunst. gans Midden-Limburg te snieën. Ja. Ik stel voor dat Geno de winnaar bekend maakt. Hebben we een roefel, dames en heren? Kwak, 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 Mogen kennen? Kent dat? kwak, kwak, kwak. De winnaar van de Prins in de Stroot 2015 georganiseerd en beoordeeld door Cartouche is... Prins. Leo De eerste. van de Kwekkerte uit Linne. Ik wilde even schakelen, non-linear live met de satelliet, maar helaas liet de verbinding door, Ja, dus we dat- kunnen het feestgewoel er nog niet voorstellen. De mensen jammer. toes zenuw al het hoes en ik voel ook hier dat de spanning ineens van de mensen afvelden. Dat er lekker behoefte is aan een glas beer, een glazen prik en een stukje Riesterfly van de Riesten. een Hier, hele gaat goeie. je straks het liedje nog zingen? We gaan het straks nog Doorval. eens zeggen. High five! Ja. Ik kondig even de bumper aan. Daar komt de bumper. Ja, je zag net de beelden van de bumper. En dat is meteen het perfecte bruggetje naar het volgende onderwerp. Volgende onderdeel van het programma. De vastelovendskrakers. Ruud. Hoi, wat is de overeenkomst tussen mij en de bumper dan eigenlijk? Daar hebben we het dadelijk over. We gaan het hebben over muziek. Dat dan voor elke dag. Ruud maakt een tour door de provincie. Nostalgische platen, vooral krakende platen. Dat is het Ja, het eigenlijk, is hè? vinyl, dat is het al duk nostalgisch. En je moet weten dat de vinylplaten vooral uitkomen in de steden. Daar houdt ze natuurlijk het geld voor nodig. Ik ga hij, en dat is wel leuk, de enige vastelovens LP volgens mij, voor zover bekend, uit Meersen. Een uniek. Dat is echt uniek. Dat is echt uniek. Met op allerlei grote artiesten. Natuurlijk, de familie Volders, rijk vertegenwoordigd, die zitten nu ook nog in, mocht geen naam hebben, en de Klomp. Luc Volders had deze plaat eigenlijk net betaald, maar dat is langs alle onder nummers gegaan. Die stond nog allemaal op de achterkant. Ik kan die gans gauw laten zien, maar ik moet niet meer, want dat is reclame. Beerdelen. Precies. Geef me het geld. Allemaal dan kan ik een 50 plaat gulden maken. inleggen en dan kunnen we een plaat maken. Is gelukt. En op die plaat staat onder meer het winnend LVK-liedje van 1984. Daar wil ik eigenlijk in. Van de pap van Luc en Bram Volders. Dat is Leon Volders. Daar won het LVK in de Oranjerie in Remung. In de volle zaal. En dan moest ik voorstellen, dat worden nostalgische jaren. Hè. Toen wordt het nog op de radio. Toen wordt het nog live met het LSO achter zich. Mocht je door het liedje zingen. Was het toen beter? Ik word er niet bij, maar nou ja. Dat is een lastige. Het is een heel lastige vraag. Met het Ik ben niet LSO zo van, erbij. maar vroeger is wel automatisch beter, maar met zo'n orkest, dat is natuurlijk wel Ja, echt gaaf. laat hè. gewoon loesen. Zal ik hem gewoon even opzetten? Het liedje heet, Bumper. er moesten met leren leven, volgens mij spreekt het zo hoe de Ja. meisje. Het leuke ervan is, Leon Volders schreef zijn liedjes op het werk in de pauze. En soms dan gingen we even naar de wc om nog gauw een zinke af te maken. Echt hoor, daar komt de Op het werk, inspiratie. ja, daar gebeurde het. En op de dag van de LVK-finale rent hij met zijn kop tegen een deur aan en dan had hij met een blauwe oog op de bühne gestangen. Zenuwen. Ja.
En waarom kies ik nu voor dit liedje? Speciaal vandaag. Leon Vollers, de pap van Luc en Bram, die werd nu 80 jaar. Ha, proficiat Leon. Toen moest ze met jaren leven, ook in zijn 80 werd. Zo is het maar net. Maar het is een prachtig liedje en het won dus het LVK van 1984. Ik hou het even van dit plaatje afgehaald, want er staat het vuur aan, dat is smakelijker. Het is eigenlijk net een kookprogramma, alles is al verdig. Perfect, Ruud. Ja, hij had in de basis gedacht voor een rieke carnavalstraditie in Meersen. De Klomp had vorige week ook een geweldig optreden gegeven hier in de studio. Nog het einde van het programma wel. Ruud, bedankt voor deze les in de Meersense geschiedenis. Ja, en hier gaat natuurlijk nog een cartouche. Speciaal voor prins Leo met zijn allerschoonste versierde prinsenhoes is hier cartouche met "Wir hebben de prins in de stroot". Mag ik een goed applaus? Wir hebben de prins in de stad, de prins in de stad. Veel wisten je al lang dat we gooien zat. Wir hebben de prins in de stad, de prins in de stad. Het is al lang geleden dat verleden prins hebben gehad. De prinsentreuting waren feit, zelfs zegelde de hoest. De ganse straat die schreeuwel en de scheler zich maar koest. De Griekstuurhal werd aangebouwd, die iedereen in de straat. En dan aan iedereen vertelt wie of dat het zoekt. Maar wie er langs de buurman komt, doet hele het niet meer. Het duurde op die Dallinghal al worden 1:15. We hebben de prins in de stad, de prins in de stad. We wisten ja al lang dat we de gooien zat. We hebben de prins in de stad, de prins in de stad. Het is al lang geleden dat we de prins hebben gehad. De schnaps wordt uit de kast gehaald en er wordt geklasjeneerd. Welke prinsenwagen en wie moest werden gezeerd. Op welke stuk de beste wordt allerlei bepaald. Maar het beste wordt die in te komen met de ganse straat. De straat was er nog van niks, die slepen nog wie us. Maar 's morgens terug van die twee een briefje in de bus. We hebben de prins in de stad, de prins in de stad. We wisten ja al lang dat we de gooien zat. We hebben de prins in de stad, de prins in de stad. Het is al lang geleden dat we de prins hebben gehad. En iedereen komt kijken naar het schoon versierde hoed. En hier en daar was zelfs een tikklokje genoemd. We hebben de prins in de stad, de prins in de stad. We wisten ja al lang dat dat een gooien zat. We hebben de prins in de stad, de prins in de stad. Het is al lang geleden dat we de prins hebben gehad. We hebben de prins in de stad, de prins in de stad. We wisten ja al lang dat we de gooien zat. We hebben de prins in de stad, de prins in de stad. Het is al lang geleden dat we de prins hebben gehad. De schroot van Cartouche, bedankt mannen. Ja, we hebben de prins in de studio, of eigenlijk heel veel prinsen. En in de butenredner. Ons dagelijkse onderdeel, het mini-Limburgs butenkampioenschap. Vandaag een echte veteraan in de buurt. Hardaniaanse uit Herkenbos. Goedenavond, hoogheden! Goedenavond, Alain! Ja, je moet me verontschuldigen, want ik heb last van een vervelend hoesje. Hier in de studio durf ik dat te zeggen, in Maastricht ligt dat gaat gevoeliger. Ja, de gewone man moet toleranter worden.
Dus vandaag van mij geen vervelende grapjes over Jos van Rij. Is al erg genoeg. Als je het nu eens over een beetje hebt gevolgd, is hij volgens mij aardig bezig om alle schepen achter zich te verbranden. Toleranter. Pak de VVD. VVD staat voor vuil verkeerde declaraties. Ik garandeer u, als de gewone man één verkeerde declaratie inlevert, staat er op straat. Maar bij de VVD vind je ze 6 nog acceptabel. Ja, de politiek, het wordt steeds erger. Bij mij staan zelfs de ministers aan de deur voor geld. En in principe geef ik iedereen geld. Maar het maakt natuurlijk wel uit of minister Plasterk bij mij aan de deur voor geld staat te zeiken. Of dat door Janine Hennis van Defensie staat en zegt: Jan, ik schiet tekort. Nee, dat ze zich maar bezig houden met die werkeloosheid. Het is erg genoeg. Ik was gisteren nog op een demonstratie in Eindhoven. Duizenden lui. Het zoog zwart. En allemaal, wij willen werk. Wij willen werk. Komt de burgemeester naar de boete en zegt: ja, voor jij. Jij heb ik werk. En dan die reactie, hè. Waarom ik? Er zijn zoveel anderen. De gewone man moet toleranter worden. Net nog hiervoor, bij de geuzeld. Ik stop netjes voor het rood stoplicht. Buik me zo'n Marokkaanse Hollander van achter erin. Een herrie, een hebel. Gelukkig waren de politie er direct bij. Stap me door zo'n vrouwelijke agentenhoed van Turkse komaf. Zegt hij: roestig, roestig. Niet houden van discriminatie. Pak ze een notitiebuikschootentest. Zegt ze tegen mij: en hoe hard reed jij je achteruit? Ze moeten de gewone man wel hebben. Pak de zorg. De wet WMO. WMLGO's. Ja, Daniel, ze had een haperende bel. Har, kom er even bij. Ja, super actueel die buurt. Vanmorgen nog aan liggen schaven. Nou, schaven, maar als ze in de auto zit en de huur gaat, dan ben ik wel bereid om er over te zeggen natuurlijk. Ja, dan gaat dat meteen die buurt in. Ja, actueel wel. Want dat is anders, denk ik, dan op het buurtkampioenschap. Want dan werkt ze misschien wel een jaar aan zo'n buurt, toch? Ja, ik maak altijd een groot verschil tussen de wedstrijd en zo'n optreden. Zie ik ze lekker onbevangen te werk gaan. In zo'n wedstrijd was het toch aan die 11 minuten gebonden. En dat is een heel ander gebeuren. Dus. Ja, maar hier heb ze maar 3 minuten. Is dat dan lastiger of juist niet? Nou, gewoon beginnen en kijken waar de bel komt. Gisteren was hier Quinn Hansen. Dat is een protégé van dich. Ook goed herkomst, was 14 jaar, een goed talent. En nu is ze meer bezig met talentontwikkeling. Waarom vind ze dat belangrijk? Nou, ik denk dat het een beetje ons allemaal eens aangeeft. De cultuur in Limburg, vooral het buiten. We moeten zorgen dat er aanwas komt. Niet alleen bij de jeugd, want dat is schitterend. Maar ook de beginnende buurtrainers. Daar moeten we ervoor zorgen dat er een podium voor komt. Want dat is toch een probleem. En Hielko, wie staat het ervoor met die Limburgse buurt? Ik vind op zich goed. We moeten wel weer terug naar de oorspronkelijke ideeën. Dus de lach moet echt overheersen in de buurt. Niet het theater, maar we moeten echt de zaal weer laten lachen. En dat kennen we. Er is echt heel veel animo. En de jong artiesten stonden klaar om te beginnen. Ja, we gaan kijken wie het hier is gevallen, de buurt. Ja, kinderen, mensen laten lachen. Hier is het scorebord alvast. En we moeten even meten wie leuk, wie kwant geen hard Daniels vond. Dat gaat met een herrekende afloop met elkaar af. Dat gaat met een geluidsmeter speciaal omgebouwd tot lachmeter. Ik tel tot 3, moet geen lachen. 1, 2, 3. En ik kan ze gelijk het aantal lachdecibellen afmeten. 63,11. 63,11. Hartstikke bovenaan. Applaus voor Hart. Professioneel. Tijd voor de Quintse prijs. Maar eerst natuurlijk een bumper. Dag. Met Prins Serge de Jurgen van de Prins Serge de Jurgen. Prins Serge de Jurgen van de Rieste. En met de markies van de Dromedarissen.
links komen staan, hè? Zo ja. Ja, u hoort de muziek, een beetje los, hè? Oké. Vraag 1. Ik heb hier een scepter. Deze scepter heb ik gekregen van de paus. De paus is me te komen brengen. De vraag is, welke prins mist er een scepter? Is dat patch op, prins Ralf, of patch af, prins Mark? Zeg je? Ja, dat is ook hè? Is het toch Ralf? Nee. Toch Mark? Ja. Dan moet de patch af. Nou, zet hem gewoon af. Zet hem af. Allebei fout! Allebei fout! Is er misschien een prins die dus in een scepter mis? Hoe ga je komen heen? Dit is echt les 1 hoe het prinsenboek nooit de scepter kwijt weren. Hé, rennen jong, rennen. Nee, prins Ralf, ga je maar zoeken. Vraag 2. Wacht, dan moet ik... Daar waren strikt voor. Vraag 2. Cartouche bestaat uit Geert, Jan, Guus en Ruud en toch zien er maar... En toch zien er veel, toch zien er 5. Muts op, er is er nog een die Guus zit. Muts af, er is er nog een die Jan zit. Allebei muts op, allebei goed, Guus! Ja! Er zitten 2 Guussen in Cartouche. We schakelen even met Venlo, want daar staat de hoeigheid van Jokers, Prins Ruud ten tweede. Prins Ruud, kan je me huren? Hallo Frans, goedemiddag. Alles wel door in Maastricht? Nou niet alles wel, want jij ziet er niet. Komt geen nog? Komt geen Glotte Zee naar Limburg? Nee, dat gaat helaas niet lukken. Want deze wedstrijd, de hoeigheid van Joek is altijd een ontiegelijk druk programma. Met name Sobers en dan een stichtingprogramma. Dus helaas kunnen we dit jaar niet naar L1 en Maastricht toe komen. Maar Prins Serge wil toch van Doe en B zijn? Kent hij ook nog zijn? Ja, zeker willen we ons nog geen laten zien in het ganse Limburgse. Op Vasteloven Zaterdag is iedereen in het ganse Limburg welkom. In de zoekkool! Op alle grote podia in de stad hier en zeker op de boetezittingen. Voor de mensen die het niet kennen, op de televisie zien we ook te zien. Welkom in Venlo. Oké, maar dan kon je zeker zingen en de adjudant rechtstreeks kan niet zingen, dus dat weer een debakel. Dat is een misverstand. Van ons misschien natuurlijk wel dat we een klein beetje kosten zingen, maar Jork kan ook ontiegelijk. Nee, dat kennen niet. Kennen niet. Venlo, zo'n stad, zo bestaat er maar met zo'n stad. Ja, dat is wel genoeg. Ja, bedankt. Kom nog eens luisteren. Frans, veel succes met die uitzendingen. En allemaal zaterdag naar Venlo komen en anders naar de televisie kijken. Ik in een stuk Ries de Vlijverhoog. Prins Ruud ten tweede was dat, van Jokers, met zijn adjudanten Bram en Jorg. Prins Ruud zit normaal gesproken bij een fameus illustre gezelschap. Wie heet dat gezelschap? Muts op, ontspanningsvereniging De Blier van de Wieën. Muts af, stamtoffel de Nater af. Af! Stamtoffel de Nater af! Ja! Oh, nog steeds gelijk spel. Laatste vraag. In 1976, toen was ik geloof ik 30 allebei. Ja? Toen noemt Frans Steunis met het orkest Jos Wilbers het liedje op Het is toch zuur. Wat is de tweede zin van dat liedje? Is dat muts op, ja niet dan, of muts af en altijd al gewies? Ja hè, tweede hè. Laat maar huren! Oh, je weet daar helemaal niks van. Het is weer fout. Het is weer fout. Oké, voor straf moet je allebei even de scepter aan de andere prins geven. Eindelijk hier, ja? Scepter aan dit prins. Dit even losmaken, anders gaat het niet. En dan dit prins en dit. Ja. Applaus voor de prinsen! Die plaats. Ja, onze stoel werd bezatten door een dame. Oh, daar gaat het. Dames en heren van MVV, Niels! En Arthur, maar ja, ik ga niet vragen om iemand die eigenlijk tegen bier is. Want dat is een beetje de boodschap die je hier komt verkondigen. Tegen bier? Ja, tegen bier. In ieder geval door de vastelovend. Na de vasteavond wel, ja. Tijdelijk een periode even geen alcohol drinken. Even pas. En zo heet het project ook. Ik pas. Wat is het idee daarachter? Het idee daarachter is dat je eigenlijk een periode aangaat om te kijken wat voor gewoontes heb ik met alcohol. En daar ga je heel erg verrassend door worden, omdat ik denk dat je meer gewoontes hebt dan je nu zou denken. Dus mensen realiseren, jij zegt gewoontes, maar het zit zo tegen de verslaving aan. Bedoel je dat? Dat zou voor sommige mensen ook naar boven kunnen komen, inderdaad. En dat heb je niet door? Dat merk je pas als je besluit om het 40 dagen even niet te doen? Nou ja, doe jij de bril naar beneden of zet je hem omhoog? Ja, omhoog, denk ik. Ja, je moet daarover nadenken. Ja. Het is omdat het een gewoonte is dat je eigenlijk niet meer weet wat je daarmee doet. En dat is in die periode rondom alcohol. Doe ik hem nou naar beneden of omhoog? Drink ik wel of niet? En in wat voor periode doe ik dat wel en niet? Ja. Nou, wij drinken hier allemaal naar de vastelovend 40 dagen geen beer.
Kijk, het was natuurlijk pas Handen zien! Het was natuurlijk knap geweest als je uit deze groep mensen had gevonden die dat project zouden aandurven. Ja, zeker. Dus als er nog mensen zijn die zich willen aanmelden, www.ikpas.nl of bij mij. Ja, en toen had je Niels van MVV en andere voetballers van MVV en van Roda, die uitdaging aangaan. Ja. Toen dacht ik, Niels, ja Kunst, je bent een topsporter, dan drink je sowieso niet. Nou, dat is onzin. Oh, je bent geen topsporter of je drinkt wel? Nou, dat moet je zelf bepalen. Nee, goed. Ik zag die goal van jou deze week nog. Die gaan we even kijken. Even die goal. Ja, dat is goed. Ja. Paasje naar wat Hotseknots. Kopballen. Een goal, zou je zeggen. De goal wordt uitgebreid gevierd. Maar in één keer klinkt daar het fluitsignaal van de scheidsrechter. Nee, deze goal gaat niet door. Had je bijna de winnende goal gemaakt. En wat doe je dan na afloop van die wedstrijd? Dan drink je daar een pilsje op om het te vergeten? Ja, in dat geval wel, ja. Nee, ik hou sowieso wel van een pilsje na de wedstrijd. En in dat geval had ik hem wel even nodig, ja. Ja. En dat is er nu dan niet meer bij, 40 dagen lang, want jij gaat meedoen aan dat project. Ja, dat is mijn uitdaging. Hè. Er zijn heel veel voetballers die totaal niet drinken. Ik ben er een die wel graag een borreltje lust. Ja. Dus dat is mijn uitdaging. Had je het ook gedaan als dat vanavond was ingegaan, vlak voor de vastelovend? Nee. Maar je bent een Brabander, dan maakt dat toch niet niet zoveel? Ik ben een Brabander, dus ik hou ook wel van een bakje met carnaval. Dus, dan had je niet meegedaan. Dan had ik misschien meegedaan, maar dan had ik wel de compromis gesloten dat ik een paar dagen later was gestart. Ja. Maar van oudsher is het natuurlijk de vastenavond, de dagen voor vast. Het zou het feest eigenlijk alleen nog maar groter maken als je weet dat je daarna 40 dagen niks meer mag doen. Dat zou kunnen, ja. Dat zou kunnen. Ik denk dat het voor iedereen geldt van, joh, het is eventjes uitpakken, het is carnaval, dat is cultuur. Maar daarna is het ook weer een tijd van oudsher van laat ik even bepaalde luxe weglaten en kijken wat dat met me doet. En in dit geval is de luxe alcohol. Waar melden we ons aan? Want ik hoor allemaal die prinsen hier nu instemmen. Inderdaad, ik zie het inderdaad. www.ikpas.nl en je kan de MVV-groep aanvinken en dan win je een VIP-arrangement bij MVV of bij Roda. Dat kan ook inderdaad. De markies van de Dromedarissen doet mee, zei ik zag een handje. Dat alleen de prins, hoor. De markies hoeft niet mee te doen. En hoe gaan we dat controleren, Niels? Want we zien natuurlijk niet wat jij 's avonds thuis op de bank doet. Nee, gelukkig niet. Dat is veel anders dan ik krijg binnen MVV zijn al heel veel mensen die mij kort houden. Dus na een wedstrijd kom ik er in ieder geval al niet meer mee weg bij de sponsoren. Dus, het is ook een afspraak met jezelf. Het is echt een afspraak met jezelf. Je verloochent jezelf als je dan toch gaat nemen. Ja, en we hebben hem nu allemaal gezien. Nee, we kosten hem al, maar we hebben nu van doen. Als je hier met een pilsje zit, mij bellen, hè. Ja. De televisie vertellen. Of mij. Hey, heel veel sterkte en we spreken je over 40 dagen. Bedankt. Dankjewel. En we gaan naar Jullie, want die staat in Studio 11 met volgens mij 2 Venrooysen. Ja, inderdaad. Ik kom net terug van het Noord-Limburgse podium. Bjorn en Mieke uit Venray Konderby. Kom aan weerszijden staan. Ja, zo dat gaat voor actie 40 dagen door de carnaval. Geen pils? Dat werd wel heel lastig, denk ik. Daar was het aan te horen. Ken ik nu de uitdaging hier, live op tv? Ja, iedereen kijkt nou. Ik heb gezet dat we hier zien. Ja, vooruit. Ja? Ja, ik gooi hem aan. Ja. Oké, dan gewoon voor dich bellen op de radio. Of kom maar dich filmen. Dat is goed. En doe? Ik ook, ik doe ook met. Ah, heel erg goed. Wow. Op 2, hè? Wie dan? Wie is het met u? Want dit jaar geen LVK-finale. Ik heb even een Facebook-account gecheckt. Dat worden toch wel tranen volgens mij, hè? Oh, nee, dat ook wel niet hoor. Nee? Nee, de teleurstelling was minder groot dan vorig jaar. Oh, want wie wordt het vorig jaar? Ellende. Vertel. En Mieke was niet te halen. Nee, de teleurstelling is er altijd. Gehoopt dat je er ziet. Maar uiteindelijk, we hebben heel veel positieve reacties gehad. En we mogen nou hier zingen, dus dat is net zo leuk, toch? Ja, en je hebt nog de grote gehad van de vastelovensfinale. Allemaal te zien op L1. Je denkt met 2 liedjes wordt je in de running voor het LVK. Welk van die 2 gaat je zingen? Opspringen. Opspringen, Bjorn en Mieke! Stooi eens weer de zon, schelle waterlinie komt, dan denk ik, hey, het gaat beginnen. Is het niet voor het ingezakt, dan weet ik het goed gemaakt en roep ik, hey, ik stooi op springen. Van waar het gaat brengen, stooi ik nou op springen. De zakje is lichtig, langzaam en voorzichtig. En zutjes aan is rustig door de knieën. Ik stooi op. 4, 3, 2 en springen. Ik stooi op springen, dwars door het plafond. Met gemaakt en gemaakt, zo het Limburg het ziet. Ik stooi op springen, de vaste lovend rond. Zelfs het orkest is
en stuk springen. Van waar het gebringen, stoor je nou of springen. Dus zak je cursus lichtig, langzaam en voorzichtig. En zet je aan is rustig door de knieën. Ik stoor je op. 4, 3, 2, 1, springen. Ik stoor je op springen, de last door het plafond. Net gemaakt dat ik hem raak, zo gelinkt nog iets zien dat ik stoor je op springen. De was verloren rond, zelfs het orkest is door de bak gezaagd. Ja la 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 la, ja la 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 la. Ik stoor je op springen, veel meezalig en gezond. Vast verloren is toch prachtig, nog even zoveel wacht. Ik zwij in 3 dagen lang van boven naar de grond. Spring uit de bocht, of we gaan in de bocht. Maar extra kijk is lastig door de knieën. Ik stoor je op. 4, 3, 2, 1, springen. Ik stoor je op springen, de last door het plafond. Net gemaakt dat ik kan raak, zo gelinkt nog iets zien dat ik stoor je op springen. De was verloren rond, zelfs het orkest is door de bak gezaagd. Ja la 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 la, ja la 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 la. Ik stoor je op springen, veel meezalig en gezond. Vast verloren is toch prachtig, nog even zoveel wacht. Ik zwij in 3 dagen lang van boven naar de grond. Zwij in 3 dagen lang van boven naar de grond. En je krijgt meer, en je krijgt meer. Maar wat pas morgen. Ja, en dan ook het nieuwe pak van Tom Doesborg. En nu, Ries de Fly! Yeah!